Dynasty! Wishy-washy! Woo! Yo, Nintendo fans! Vandaag hebben we een bijzondere video. Want we mogen naar de Maricopia-eilanden. En dan in het speciaal naar de Illumina-spot. Ik ben benieuwd of de Illumina-Pokémon in de onderwaterwereld echt een Gyarados is. Ik wil gewoon een Gyarados. Let's go! We gaan het zien. We zijn onder water. Ik ben zo benieuwd wie we hier tegen gaan komen. We gaan heel diep onder water zelfs. We kijken om ons heen. Ah, wat gebeurt daar? Wat gebeurt daar? Wie is deze Illumina Pokémon? Pak je foto toe snel. Ah, het is Wishy Washy! Dat is ook wel vet hoor. Ja, nee, dit is wel eigenlijk een betere keus. Want met die Wishy Washy... Kijk, nu zijn ze allemaal in de kleine vorm. Ja, nice. Jongens, doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor Wishy Washy. En voor deze video. En voor iedere dag Nintendo video's op je beeldscherm. Ja, ik ben benieuwd wat ik moet doen. Zou ik een muziekje moeten spelen? Of zal ik Illumina Orbs moeten gaan gooien? Even kijken. Kijk, daar gooien we even eentje op hem. Kijk, hij gaat nu weg. Ja, volgens mij is dat wel een beetje de bedoeling. Volgens mij moeten we Illumina-orpjes gooien op al die wishy-washies. Ja, ze zwemmen allemaal weg als we dat doen. Ik denk dat dit de bedoeling is. Let's go. Let's go. Gooi op hem. Gooi op hem. Beneden. Beneden. Pak hem. Pak hem. Ja, lekker. Die hebben we ook te pakken. Nice. Daar is er nog één. Die moet ook een Illumina-orpje op zich. Hatsenflats. Sowieso moeten we dit doen. Hier is er nog één. Hatsenflatsie. Ja, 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 ja. Ja, ja. Kijk. Oh, dit wordt vet. Dit wordt vet. Ik... Ze zwemmen allemaal weg. En dan komen ze er straks aan. Wedden? Ik zie helemaal niks nu. Waar ben je? Waar ben je? Waar ben je? Hallo? Daar is die! Wishy washy! Woo! Super vet! Heel cool! Ja, man. En kijk die staart ook, hè? Heel vet. Kijk die staart. Er zitten allemaal loszittende deeltjes aan die staart. Oh, man. Dit is wel een partijtje. Cool, jongens. Oké, we moeten nog meer Illumina Orbs op hem gooien. Ik hoop dat het lukt. Ja, kijk, nu lukt het sowieso wel. Nice, nice, nice. Hier, vangen, vangen. Vangen, kijk eigenlijk. Ja, nu begint hij te gloeien, jongens. Nu begint hij te gloeien. Was dat goed? Was dat voldoende? Kijk, dan komen de kleintjes weer terug. Gooi meer orbs. Gooi meer orbs. Lekker. Superleuk. Ah, dit hebben ze wel leuk gedaan. Dit is wel een leuk kwestie, jongens. Moeten we ze nu misschien allemaal in één zo'n scholletje doen? Ja, kijk, die zwemmen nu weg. Die met hun vijven. Ja, ze gaan er allemaal achteraan. Ja hoor. Oh, daar is een orb trouwens. Let's go. Eens even kijken wat er gebeurt als we daarop gooien. Oeh, nice. Nice, dit is wel een mooie lampje nu hier. Daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij. Ja, we hebben hem weer. Daar is hij, de Wishy Washy. De Wishy Washy. Lekker orpies erop gooien. Niet te ver weg, dan kan ik je niet meer raken met orpies. Ja, nice. Kom maar terug, kom maar terug. Kom maar terug. Ik raak hem niet met mijn ballen. Kom nou. Kom nou, ik moet meer. Ja, nu. Nu is het goed. Nu heeft hij een speciaal patroontje. Lekker. Ja, vet, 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 vet. Vet, heel vet. Mooie foto's. Oh, maar moeten we... Waar is nu die bloem? Nee, ik dacht misschien moeten we nu die bloem aanzetten. Maar daar kunnen we nu niet bij. Zo, nog dichterbij, jongen. Je hoeft me niet op te eten. Ah, we hebben sowieso al mooie fotootjes gemaakt nu. Nu zwemmen ze wat verder allemaal. Oh, kijk, deze zit allemaal dichterbij. Pak ze. Pak ze. Gooi orbs. Ik gooi allemaal mis. Nice. Ja, die gaan er vandoor. Nou, jullie nog. Cool. Yes. Yes. Oké. Okay. En dat is weer genoeg. Waar is de grote Wishy Washy? Daar is die. Gooi orbs op hem. Gooi orbs. Huts. Hup. Lekker. Meer. Gooi meer orbs. Het is moeilijk om raak te gooien, jongen. Ik moet echt verder voor hem gooien, denk ik, of zo. Wat doe je? Wat doe je? Waar ga je? Hij begint echt keihard om ons heen te zwemmen, joh. Ik voel me net alsof ik zo'n natuurfilm aan het kijken ben, of zo. Oh, kijk ze allemaal hier chillen, joh. Al die wishy-washies. Ik denk, waar zijn jullie nou? Zitten ze allemaal gewoon lekker hiernaast te zwemmen. Go, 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 go. Doei. Oké, we moeten goed in de gaten houden. Ze gingen precies daar naartoe. Ja, daar komt hij hoor. Je kan hem al zien. School form. Gooi raak. Wow. Wow. Oké, wil je nog één keer terugkomen? Ja, ja, ja. Kom. Oké, hij gaat daar naartoe. Ik hoor niks. Ik zie niks. Ik hoor hem rechts. Ik hoor hem hier. Oh, wat? Oh, dit is het einde. Ik hoor hem links. Maar ik zie hem niet meer. Ik zag hem toch helemaal niet, joh. En hij is verdwenen. Hier, nog een appeltje voor de kleine wishy-washies.
Ik hoop dat we een goede foto hebben. Ja, kijk. We hebben ook 3-sterrenfoto's. Het is nog wel echt moeilijk om een goede foto te maken van deze Pokémon, zeg. Ik ga, denk ik, voor deze. Ik verwacht eigenlijk geen diamanten medaille, hoor, voor deze foto. Maar nou, hij is wel gewoon diamant. Lekker! Wishy-washy, jongens. Ja, dit was een leuke opdracht om te doen. Gaan we een leveltje omhoog? Ja, sowieso gaan we een leveltje omhoog. Hatsaflatsie. En de professor heeft weer een nieuwe boodschap voor ons. En wat is dat dan nu? Hij zegt, ja, Illumina Pokémon leven op dat eiland. Nu weten we het zeker. De legende moet wel waar zijn. Er is ooit een meteoriet blijkbaar hier op dit eiland gecrashed. 2000 jaar geleden. De Teller Meteorite. En dit is dat mooie ding. Ja, dat wil je liever niet op je eiland hebben, zo'n ding. Maar toen de meteoriet insloeg, toen werd de kracht van alle Pokémon, de Illumina Pokémon, verspreid hier in Lental. Maar de professor heeft een theorie. De Teller Meteorite zelf zorgt ervoor dat de Lental Pokémon beginnen te gloeien. En de Illumina Pokémon hebben daar het meeste effect aan. Oké, maar wat gaan we nu doen? Oh, Todd heeft ook nog wat te vertellen. Hij zegt, gaat alles goed? Je kan met de nieuwe Johan naar andere eilanden, maar je kan ook hier gewoon foto's maken. Oh, dan kunnen we foto's maken van de Eevee die je daar bijvoorbeeld achter ziet. Oh, lachen. Dus we hebben weer een nieuw gebied vrijgespeeld. Maar ik wil eerst even kijken of hier in de diepzee toch ook wel meerdere Pokémon zijn, hoor. Kijk, dat bedoel ik dus. Zie je, er is een Wilmer ook gewoon hier beneden nu. Meerdere Wilmers zijn hier beneden. En ze maken geluid. Hey Wilmer, what up? Moet nu niet te veel foto's maken, anders ben ik gelijk door mijn foto's heen. Ondertussen moeten we natuurlijk ook die wishy-washy wel eventjes gewoon weer activeren. Als ik even zo'n bal recht kan gooien tenminste. Oh, rustig. Wilmer, je hoeft me niet te beuken, vriend. Ja, volgens mij gaat het wel lukken. Oh, kijk daar, Crystalbloom. Die moeten we even activeren. Want blijkbaar reageren de Pokémon daar ook anders op. Oh, daar zwemmen ook Finians tussen. Het is gewoon een school van Finians en Wishy-washies nu. Grappig. Jullie zwemmen weg. Oh ja, jullie worden nu een grote baas. Maar wat moeten we hiermee doen? Want daar moeten we iets mee doen met die Crystalbloom. Ik denk alleen dat we dus het goede moment moeten kiezen of zo. Oh, kijk, ze gaan er vandoor. Ja, nu komt de grote weer. What up? What up, Wishy-washy? Eet mijn orbs. Oké, hij maakt een rondje. Heb ik nog een rondje? Yeah! En nog één. Woe! Super nice. Daar komen ze allemaal, hoor. Maar ze gaan nou niet echt weg. Ik heb hier echt al heel veel balletjes op gegooid. Oh, kijk. Ja, nu zijn ze klaar. Oké. Oh, kijk hier. Hij gaat me opeten! Wat? Wat gebeurt hier? Dit is zo lachen. We zitten nu in de freaking Pokémon. We zitten nu in zijn bek. Wat grappig. Nee. Eet me niet op. Oh, hier aan de andere kant. Nu zijn hier Love Disc en Fimians en... Ah! Oké, het is wel donker nu. Hij doet zijn bek dicht. Doe je bek open, alsjeblieft. Oh, we zijn er weer. Hij heeft me weer losgelaten. We worden gewoon freaking opgegeten door Wishy-washy. Je moet hier wel behoorlijk veel punten scoren, jongens, om een leveltje omhoog te gaan. Er zijn niet zoveel Pokémon daar, dus dat wordt best lastig. Wow. Er is een draaikolk nu of zo. Hij maakt een draaikolk. Ik ben nog een keer gaan proberen of er wat gebeurt. Kijk dan. Hij maakt gewoon een draaikolk, maar ik weet niet wat ik met die draaikolk moet doen. Oh, dit was cool. Dus als je hem bij het eerste punt al oproept en dan van die ballen op zijn hoofd gooit, van die Illumina Orbs, dan maakt hij gewoon een draaikolk. Dat was echt super cool. Kijk, en dat is ook gelijk een 4-sterrenfoto, hè, met die draaikolk. Volgens mij is dit ook een opdracht. En hoeveel punten moeten we dan nog tot level 3? Ah, nog 11.000. Dat is te doen, maar wij gaan nu even die quest inleveren. Dat is deze. Ja, kijk, deze hadden we nodig. En we krijgen daar een cadeautje voor en dat is... Hard Eyes van Professor Mirror. Een profile icon. Jongens, doe een duimpje omhoog als je dit nou weer een vette video vond. En laat in de reacties weten waar jij wil dat we naartoe gaan. Moeten we hier naar de boerderij of moeten we naar de vulkaan? Zet het in de reacties. Vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo video's. En dan zie ik je gewoon bij de volgende. Mazzel!